Nevens de staatssecretaris is theater net van nationaal belang. Jetroch verliest het theaterzelskips aan 1,6 miljoen euro aan subsidie. En dat zou voor haar de deerstek budgetten kennen. Binnen de coalitiepartij CDA is intussen met vernuivering reageren op de vaststelling van de staatssecretaris. Juist de Friese taal, het tweede rijkstaal van Nederland, vastgelegd in de grondwet straks, vastgelegd in Europese verdragen. Ik vind dat het kabinet daar de handen niet van kan en mag aftrekken. En ik zal er alles aan doen om in Den Haag ervoor te zorgen dat het geluid van het theater ook aankomt. Ik de leden van de statenfractie van de VVD binnen min te spreken hoe de plan van haar eigen staatssecretaris. Ze willen daarom nauw beziekje om haar partijgenoten op oorgedachten te brengen. We begrijpen dat het bezuinigen wordt met 18 miljard euro landelijk en dan ontkomt eigenlijk in een sector droom. Alleen nog wij vinden wel dat nou zeker Friesland onevenredig weer getroffen wordt, vooral theater. Tot nota is het vooral een zaak van het college van GS richting de staatssecretaris. Nou, dat heeft eigenlijk niks opsmieten en wij willen het nou vooral richting de Tweede Kamer proberen. Ik de Rauwe zal in Den Haag om de slag voor theater. Hij denkt dat het nog wel een hele put wordt om de onkundige bezuinigingswrom te draaien. Ik zal de komende week eerst terug moeten naar Den Haag om ook de belangen voor theater met vele anderen, bijvoorbeeld de statenfracties in Friesland, maar ook de mensen die er allemaal bij betrokken zijn, om dat geluid goed te laten horen. Maar tegelijkertijd, het CDA heeft al aangegeven dat zij vindt dat de regio te zwaar belast wordt bij de bezuinigingen. En dat ga ik ook aangrijpen. PvdA-kamerlid Lut Jacobi van Wergeer komt ook in het geweertje in de plan. Zij hopen erbij op stiepen van onder andere het CDA en de PVV.